beginnen dit uur met Ellen Bakker. Ellen is zangcoach en initiatiefnemer van een nieuw project Tune In A Cappella popproject. Het idee komt uit meerdere iepen songworkshops. Deelnemers wonen bepaalde arrangementen nog eens herhalen en echt aanmaatje. Daar is Tune In uit ontstaan. Een serie van 6 gezellige joen dat mij en oor 3 a cappella arrangementen van popsongs instuderen worden. Elke nien kan meedoen. Hoeft geen superjonger te wezen en onder eind is er zelfs een presentatie dat het publiek welkom is. En Ellen is ons coach in de studio. Ellen, welkom. Ja, dankjewel. We hier van tevoren even zijn, ik hier vregen, ken ik het in het Fries doen? Ja, en dat versta ik dan tot nu toe. Ja? Nou, dan zetten we het eerst dat erop. Mocht het net gaan, dan schakel ik oer naar het Nederlands. Ja. Tune In, dat klinkt als een fleurig en laagdrempelig project. Hoe is het idee ontstaan en wat maakt dit oors als een gewone zangworkshop? Oh, dat is een goede vraag. Hoe het ontstaan is, ik liep al een tijdje met het idee van ik wil eens wat meer doen dan alleen 1 open zangworkshop, wat 1 middag is. En inderdaad kwam er uit de laatste workshop weer eens de vraag, goh, kunnen we deze niet nog eens een keer doen? Want hij was mooi, maar moeilijk en hij was dus niet af, wat ook nooit het doel is, dat iets af is. Maar ja, er kwam echt de vraag van, goh, deze willen we nog wel eens doen. En toen dacht ik, nou, nu is het moment dat ik mijn broek eens ophijs en iets nieuws begin. Want voor mezelf als ondernemer en als creatief mens is dat ook goed om weer eens wat nieuws in de wereld te zetten. Nou, ik ging dat aan een paar mensen vertellen van ik ben hiermee bezig. En als je dan de goede mensen belt, dan krijg je meteen meer ideeën terug dan dat je zelf had. Dus dan weet je, ik ben op de goede weg. Iemand ging gelijk even helpen met hoe organiseer je dat. En, dus nu staat het in de wereld. Het staat op de website en ik heb al aanmeldingen ook. Zelfs vanochtend was er nog weer iemand die zich aanmeldde. Dus het loopt. En wat ik zo leuk vind, je vult een klein formuliertje in, je naam en een e-mail. En eventueel je stemsoort als je die weet. En welke workshop je wil doen. Want 24 januari is gewoon de open zangworkshop. Ja. En waar ook nog plek voor is. Reclame. En dan is er ook een veldje wat ik nog kwijt wil. Heet dat. En dan zeggen de meeste mensen, die kunnen het niet laten om even te typen. Ik heb er zo'n zin in. Of wat leuk dat er weer eens iets nieuws komt. En dan denk ik, oh, ik ben niet de enige die dit een leuk idee vindt. We gaan ervoor. Ja, meesten hoeven net superzangers te wezen. Maar als meesten op zijn joenen komen, deelsto ze dan in, dan zei je dan van, jong even wat, dan weet ik wat voor partij. Nee, we gaan niet oordelen. Nee, dat is het leuke, dat is ook in de open zangworkshops. Je mag zelf kiezen welke partij je gaat zingen. Dus als een sopraan zegt, ik vind eigenlijk dat baslijntje zo leuk, dan zeg ik nou, dat klinkt dan natuurlijk ietsje hoger dan bij een echte bas. Maar ga je gang. Doe maar. En ook in het eerste half uur dat we met het arrangement bezig zijn. Dan mogen mensen nog wisselen. En soms dan kiezen mensen met een hele grote groep voor 1 partij. En dan staat de ander met z'n 3. Dan wisselen mensen vanzelf al. Het gaat altijd heel gemoedelijk. En ik maak makkelijke en moeilijke partijen. Dat gaat min of meer vanzelf. Ja. En het is niet altijd zo dat de sopraan de melodie heeft en de al te moeilijkste partij. Wat vaak gezegd wordt bij koorarrangementen. Het is dus ook niet koor. Ik ben altijd bezig met hoe kan ik het anders maken dan een gewone, tussen aanhalingstekens, koorrepetitie. Het is echt lekker met zangdingen bezig zijn. Dus ook het zingen met je hele lijf waar ik altijd mee bezig ben. En grooven, dat moest ik soms uitleggen. Dat is dat je kleine motiefjes bij elkaar zet. En als je dat dan tegelijk gaat doen, dan valt het in elkaar als een soort puzzel. En dan sta je te swingen en te grooven en dan ben je net een band. Want dat is a cappella. Je zingt niet alleen de melodie, je zingt ook de band. Ja, en je pellen als het ware een noemer helemaal want het is natuurlijk a cappella, dus er is geen muziek. Pardon, er zijn geen instrumenten, maar we doen het wel met muziek. Inderdaad, dus er is geen houvast. Nee. Dat bent de meesten zelf. Ja. En dus als het ware pellen je hem dan je beginnen bij, want er is een 3 popnummers centraal, toch? Ja. En je beginnen bij het eerste nummer, denk ik, en dat wordt helemaal oppeld.
Ik begin altijd met een stuk uit het arrangement wat makkelijk in het gehoor ligt. Wat je al snel door hebt. Oh, dit is de bedoeling. Zo moet het klinken. En als je dan zegt geen houvast. De partijen zitten zo in elkaar. Dat als je ze tegen elkaar aanzet. Dan heeft de ene partij houvast aan de andere. En je hebt houvast aan elkaar. Ja. Dus in het begin is het wel eens chaos. Nou, daar hou ik van. Want ik ben een chaot. Dus dat vind ik alleen maar leuk. En soms dan nemen we dat al op. Van dat is leuk om nog eens om te lachen. En sowieso nemen we op. Ook al is het niet af. We nemen het altijd op. Want we willen dat toch nog een beetje bewaren. Ja. Nou, deze keer komen de dingen waarschijnlijk wel af. En er zit een stuk bij wat ritmisch een beetje spannend is. Er zit een stuk bij wat heel makkelijk is. Waarbij we met de klank gaan spelen. En er zit een stuk bij, dat is hartstikke mooi en heel moeilijk, want het heeft prachtige akkoorden. Dus dat is, dat noemen we maar even onze aria. Ja, ja. We doen pop, maar ja. Dus het is heel divers. Ja. En dat houvast, dat komt door je eigen klok eigenlijk in je lijf. Die hebben we allemaal. Maar ook, stel ik doe dit, hè. Doen, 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 doen. Dan weet je gelijk, kom, when the night, wil je dan al, dat zit al in je hoofd. Ja. Nee. Bijna. Maar toch, is het niet? Ik ben nooit goed met titels. Ja. Nee, Stand By Me is het. Oh, je maakt mij zo in de war. Maar nee, Stand By Me. Ja, dus er zitten in bijna alle liedjes herkenbare dingetjes die altijd weer terugkomen of waar we mee kunnen spelen. Dus zo creëer je eigenlijk een illusie van houvast. Ja. En de band is niet het houvaste hoor, want als de band niet helemaal strak is. Nee, klopt. En het binnen seizoenen. Kim meestal direct verkiezen om te zeggen, nou ja, ik ken net alle seizoenen. Ja. Ik kom 12 draaien van de seis. Je kunt het hele project doen of 1 of 2 avonden. Ja. En dan betaal je die apart. Ja, en aan het eind is er een presentatie. Ja. De Kim meesken hun familie, vrienden uitnodigen. Ja. En hoe gaat dat eruit zien? Nou, dan heb je eerst een kijkje in de keuken. Want ik neem aan dat mensen dan samen er naartoe komen, naar Ten Aard. En dus je krijgt een kijkje in de keuken. We doen nog even wat dingetjes. En dan presenteren we die 3 stukken. En that's it. Ja. Dus het is niet een optreden met verkleedpartij en op een podium. Nee, het is gewoon daar. En mensen gaan meemaken wat wij hebben meegemaakt. En de cursisten die maakt een hele mooie muzikale reis. Ja. Voor hunzelf. En laten dat ontein zien om hun familie, vrienden. Precies. Ja. En nog even praktische info. Het meesten nou zeggen ze van, goh, ik ben echt heel nieuwsgierig geworden, enthousiast. Ik wil daarbij wezen. Het is seizoen verspreid over februari, maart, april. Ja. Het is altijd om de week. En dan gaan ze naar ellenbakker.com. Ja. En het kopje open zangworkshops daar staan. En de open zangworkshop van 24 januari van volgende week. En deze, die staat daar. En dan kun je onderaan de pagina een formulier invullen. En de mensen die alleen maar, die dus niemand kennen die meedoet, maar die wel graag daarbij willen zijn, die laatste avond, dat is 15 april. Die kunnen mij een mailtje sturen. Want ik wil wel even weten, kijk, als er 200 mensen komen, dan moet ik uitwijken naar een andere plek. Ja. En dat willen we niet, want het is heerlijk zingen in het Groene Hart van Ten Aard. Dus daar willen we het liefst wel blijven. Dus er zal niet heel veel extra plek zijn. Want als iedereen zijn moeder en zijn grootmoeder en paken en beppen. Dan zit het zomaar vol. Dan zit het zomaar vol, ja. En dus. Jullie zijn bij deze uitgenodigd. Want jullie hebben nooit wat te doen op een woensdagavond. Nee, op woensdagavond ben ik nog vrij. Oh nou, 15 april meid, ik zie je graag. Ik zal er ook naar denken. Ellen Bakker, heel veel succes. Ik hoop dat er een protte oormeldingen komen. En nou ja, dank voor de komst naar de studio. Ja, graag. Leuk om hier weer te zijn.